Hier in Limburg en met in onze gedachten de moedige, sterke mannen die tijdens hun werk het leven lieten, willen wij ook hen eren en gedenken met dit koraal. De uitvoering van de Grasshopper Miners zal worden begeleid met een gedicht over het leven van een mijnwerker. De Koelpiet van Wiel Roeseler uit Brunsum. Muziek en poëzie gaan samen en het gedicht zal worden voorgedragen door Piet Adem. De Koelpiet van Wiel Roeselers. Ern boven de lucht. Ern wordt dit landje van zompen en bijen, door grond en zand. Niks op het tafel, niks voor het werk. Tot kale gevonden werden in ons eind. Wie anders dit land? Wie anders onze werk? Wie de koelen komen? Prachtig werk en geld. Hel wordt het werk. Nut en ook zwaar. Het klauwde die kracht, een beetje, jaar per jaar. Zwart wordt de koord, zwart wordt het goed, zwart ook de koelman, tot een lood en bloed. In het duister van de nacht, in steen en in stof, hier duk verricht de mennige koelman in zweet zijn werk. De longen vol stof, maag en darm bedorven. Aan het werk is menigeen duizend doornen gestorven. Angst voor het denken, angst voor het gevaar, voor lief en geest, onmenselijk zwaar. Het rieven, het jagen, nooit niet genoeg. Het systeem wordt eigenlijk bedrogen. Het ganse leven van wie tot klaar stormde de boeren voor de nu af. Werk en de hoezen, bomen voor kolen.